Tessels die heeft een nieuw bier. Nu sinds een maandje, misschien iets langer. En dat is degene die jullie hier zien staan. De Seumenveugel. Wat zou dat zijn? Achter op het flesje hebben ze eigenlijk wel een mooi verhaaltje geschreven. Dus ik kan er een mooi verhaal van maken, maar ik kan het ook gewoon voorlezen. Maandenlang zie je ze niet. En opeens, zodra de zon begint te schijnen, komen ze op heel Texel tevoorschijn. Seumenveugels. Badgasten op weg naar het strand, op zoek naar verkoeling. Frisse wind en de zilte zee. Als ik het goed in het Texel zeg. Texel Seumenveugel is een dorslessend tarwebier. Dankzij de combinatie van frisse citrus en een verrassend licht zilte afdronk door zeekraal heerlijk in het zonnetje. Wat dus eigenlijk inhoudt dat we te maken hebben met een tarwebier. Wat dus een beetje een wit bierachtig, misschien wat weizenachtig zou moeten zijn. Maar er zit dus zeekraal in, een soort zeewier. En het moet een klein beetje ziltig-zoutig smaakje hebben. Ik ben wel heel erg benieuwd, want dat zou dan toch een mooie toevoeging moeten zijn. Het is in ieder geval een heel licht bier. Het is maar 3,9%. Dat is toch op zich ook wel, weet je, veel nu tegenwoordig ook ziet, hè. Lager in alcohol, maar wel veel smaak. Dus ik verwacht op zich smaakvol bier, maar het ook best wel makkelijk wegdrinkt. En ja, wat wil je eigenlijk nog meer als je zo zomers op een terrasje ergens lekker zit? Seumenveugel. Het heeft in ieder geval, als ik zo een beetje kijk naar de kleur, had een hele lichte kleur. En hij is wel, ja, ik kan wel zeggen troebel in ieder geval. Je ziet dat hij troebel is, maar als je ook kijkt, hij is heel licht. Zeker hier aan de onderkant kun je dat zien. Het is een heel licht gele kleur, op zich ook al wel bijzonder. Mooi schuimkraagje, even ruiken. Je ruikt echt wat frisse, een beetje citrusachtige, dat is heel lekker. Echt ook een beetje dat wat een wit bier ook heeft. Het is echt nodig wel uit om gewoon een lekkere slok te nemen. Zeker nu een beetje. Ik heb ook wel een beetje dorst. Zo einde van de middag. Dan is dit wel een aantrekkelijk bier. De smaak. Hij begint inderdaad echt mooi fris. En die nasmaak, iets ziltigs, dat zit er wel in. Ik moet zeggen, je hebt ook echt wel een beetje de goose. En dat was een beetje het verhaal, dat ze een soort goose aan het brouwen waren. Dan heb je echt wel sterk dat zoutige. Dat proef ik hier niet in terug. Maar een beetje dat ziltige van het zeewier, de zeekraal, dat zit er toch wel in. Dat is wel een leuke toevoeging. Lekker fris. Smaakvol, drinkt makkelijk weg. Dit is echt een hele leuke toevoeging voor de zomer. Dus ik heb deze gehaald bij de Mitra. Dus daar is het in ieder geval te krijgen. Maar goed, ik ga er eigenlijk een beetje vanuit dat er meerdere webshops zijn. Of misschien zelfs wel een paar supermarkten die deze gewoon hebben. En als je op Texel bent, ja, dan heb je natuurlijk sowieso de Texels bieren gedronken. En dan drink je deze ook. Ik ga in ieder geval van deze nog even genieten. Een lekkere, frisse zomer. Dat zomerbier, dat is waar ik wel van hou. Proost.